This is a time for pulling out all the stops. De realiteit is dat de komende tijd een groot deel van de Nederlandse bevolking met het virus besmet zal raken. Ik kan me heel goed voorstellen dat mensen zich daarover zorgen maken. Blijf thuis. Welkom. Strijders voor onze vrijheid en onze rechten. Het is ernst. Gaat het weer als een hockeystick? Dat virus echt weer gaat terugkomen. We zullen een zomer krijgen met behoorlijk wat beperkingen. Dat zal dan een nieuw normaal zijn. Vaccine. Dit is de Jensen Show. Robert Jensen. Goh, die rijke gasten die worden maar rijker en rijker en rijker en rijker en rijker. Het lijkt wel alsof zij aanvoelden dat dit allemaal ging gebeuren. Hè? Of dat zij... Ze zijn zo goed gepositioneerd met al hun bedrijven en zo. Alleen zij worden er beter van. De hele middenklasse, bijvoorbeeld kijk naar Nederland, het hele MKB gaat onderuit. En bedoel, alle zaken die nu nog hun best doen om open te blijven, deze fantastische mensen. En dit is natuurlijk gewoon de middenklasse. Hè? Dit is gewoon de middenklasse, de vrijheid van de middenklasse. Je eigen bedrijf beginnen, voor jezelf beginnen, geld verdienen. En doorgaans ga je ervan uit dat je overheid je daarin helpt en steunt. En ook nog eens een keer aan het eind van de dag beschermt als er grote monopolieachtige... kolossale bedrijven jou weg proberen te drukken op oneerlijke wijze, dan dat de overheid je daar nog eens een keer tegen beschermt. Maar nee, deze hele coronacrisis, god, de enige mensen die echt beschermd zijn natuurlijk zijn de grote bedrijven. Kijk naar Amazon, die gast van Jeff Bezos, rijkste man ter wereld nu. En natuurlijk ook onze goede vriend Bill Gates, die is inmiddels meer dan 100 miljard dollar waard. En heel veel mensen komen naar mij toe op straten. Weet je? Die vragen dan echt van... weet je, die een beetje twijfelen. Van, ja, ik vind het, weet je, heel interessant wat je doet. En met die cijfers en de feiten. En dat, maar dat Bill Gates... denk jij nou echt dat Bill Gates het virus gecreëerd heeft? En het is dan te lang om mensen even op straat uit te leggen hoe dit is. Maar het is natuurlijk niet zo dat... het is de verkeerde manier om daarnaar te kijken. Als het gaat om Bill Gates moet je het volgende... bedenken, hoe is het in vredesnaam mogelijk dat een computer nerd, zo ziet hij er ook uit, hè, met die roze trui. De vaccine. Weet je, hoe een computer nerd als Bill Gates opeens zo'n enorme grote rol speelt in alles wat de volksgezondheid aangaat. En dan kan je zeggen, weet je, zegt het bruikbare idioot zou zeggen, nou, hij is gewoon een hele succesvolle zakenman, hij heeft veel geld verdiend en dan gaat hij dat inzetten voor goede doelen, voor ons, voor de maatschappij, voor de samenleving. Maar dat is zo naïef gedacht. Hij is ons altijd verteld, is zo'n gast die Windows heeft ontwikkeld en groot gemaakt en weet ik wat hij natuurlijk niet gedaan heeft, hij heeft het gekocht en hij heeft het uiteindelijk verspreid en daar is hij zo rijk mee geworden, maar als je goed duikt in het verleden van Bill Gates, dan ga je ook vragen stellen van, ja, is dit wel gewoon de computer nerd die we altijd gedacht hebben? En maar iemand die in Silicon Valley werkt, iemand die met computers werkt, hoe kan iemand nu in wezen de spokesman zijn, de woordvoerder van deze hele coronacrisis? En als het gaat om vaccinaties, wat hebben die twee dingen nou met elkaar te maken? En wat is die man, waar is die man in vredesnaam mee bezig? Hoe is het mogelijk dat deze man maar rijker en rijker wordt? En tegelijkertijd nu inmiddels eigenlijk de eigenaar is van de World Health Organization. En de World Health Organization is degene die drijft dit helemaal. Die drijft de informatie. Dit is oorspronkelijk is het door de man Dr. Tedros, die natuurlijk gewoon werkt voor Bill Gates. Want Bill Gates is bij de nummer 1 donateur aan het World Health Organization. Er is geen land die meer geld geeft op dit moment dan Bill Gates. Hij was altijd nummer 2 naar Amerika. Maar Trump heeft naar aanleiding van wat hier allemaal gebeurd is gestopt, en dat heeft hij nog steeds gedaan, met het funden van de World Health Organization. Dus nu is Bill Gates een individu de grootste donateur van de World Health Organization. En hij heeft zijn vingers in alle taarten, zeg maar. Zijn vingerafdrukken staan overal op. Dus iedere keer als je het over vaccines hoort en je hoort dat vaccine wordt gewerkt en er zit er weer een bedrijf. En dan zie je, de Bill en Melinda Gates Foundation zijn de grootste donateurs. Ja. Dus hij zit overal in en hij is publiekelijk, zit hij constant de hele wereld te vertellen wat hier aan de hand is met Kiona.
En dan zit hij weer met president Xi. Zit hij in China, zit hij daar weer samen. Dan komt Xi weer met een statement. Met dank aan Bill Gates. Die heeft zich voortreffelijk ingezet voor ons. Hier in China. Als het gaat om... En je zit je af te vragen. Wie is die man? Deze complete, laat eerlijk zijn. Kijk naar hoe die praat en wat hij er allemaal uitgooit. Het is gewoon een verschrikkelijke vent. Een nerd. Voetbal, sporting events, may not come back at all. Met die roze trui, om daar maar uit te laten zien alsof het een soort van hele vriendelijke vent is. Terwijl die ogen, het ziet er gewoon uit als een haai. Doodse ogen. En hij is een beetje de baas van de wereld volksgezondheid. En zo gedraagt hij zich ook. En de uitspraken die hij doet, doet hij ook echt vanuit een punt van... dat hij weet wat hier allemaal aan de gang is en wat er ook nog gaat komen. En het ding is gewoon, ja, als je toch dieper denkt... en we hebben het natuurlijk allemaal onderzocht en we hebben het hier vaak besproken. Maar dit is even een startpunt voor mensen om te gaan denken van... wat is dit in vredesnaam? Waarom zijn we overgeleverd aan dit soort mensen? Hij is geen wetenschapper. Altijd zeggen de bruikbare idioten. Als je kritiek hebt op beleid van de overheid of van het RIVM. Van de, nou ja, god, ja, Jens, ik weet niet welke studie hij gedaan heeft, de virologie. Die bruikbare idioten zeggen, alsof je geen kritiek kan hebben als burger. Op mensen die zich voordoen als leiders over bepaalde zaken. Terwijl je echt denkt van, hé, wat voor beslissingen worden hier genomen? Je moet kritisch zijn. En dat is dus ook natuurlijk met Bill Gates zo. Maar die is geen wetenschapper. Net zoals ik het niet ben. Net zoals velen van jullie het niet zijn. En toch heeft hij die rol. En hij doet voorspellingen constant. En hij is natuurlijk degene die jaren geleden voorspeld heeft. Van, ja, kijk, nucleaire bom en dat soort dingen. Nucleaire oorlog. Dat was in mijn jeugd was dat het grote gevaar. Dat is het niet meer. Het is nu een virus. Dat zei hij dus 5 jaar geleden. Nou, iedereen, goh, Bill heeft dat allemaal voorspeld 5 jaar geleden. Nou zat hij dus laatst bij Stephen Colbert. De late night talkshow host. En toen werd hem gevraagd van dat heb je goed voorspeld. Wat is het volgende wat jij eraan ziet komen? En hij zegt, hij noemt dit pandemic 1 en pandemic 2. Zoals bij de Eerste Wereldoorlog en Tweede Wereldoorlog. Pandemic 2, dat wordt een biologische aanval. Een virusaanval. Maar, zegt hij, maak je geen zorgen. Al het werk wat we nu hebben gaan doen met vaccins gaat dan gebruikt worden. Dus al het voorbereidende werk hebben we eigenlijk in Pandemic 1 gedaan. Dus hij voorspelt Pandemic 2. Luister, je moet dit soort mensen die op deze positie zitten in de machtsstructuur van de wereld. Je kan ze gewoon aannemen dat dit is wat ergens in de planning staat of wat in de verwachting staat. En zo heeft hij ook laatst een interview gegeven. En hij zegt dat deze hele COVID-19, dat de wereld, in de rijke wereld, dus dan hebben we het over de westerse wereld, eind 2021 is deze pandemie voorbij. Dus dan zitten we er nog in, volgens Bill, tot eind 2021. Dan hebben we er bijna dus 2 jaar in gezeten. En hij zegt dat de hele wereld waarschijnlijk eind 2022 eruit is. Kijk, waar deze man dit allemaal op baseert, is echt ongelooflijk. Maar je moet deze man geloven, want ze zitten in een soort... Hij vertelt de verhaallijn en hij probeert het doorheen te drukken door die organisaties die hij controleert. En dat is gewoon de kritiek. Die was ook uit de politiek, uit de linkerkant ook. Het linkse, blog, hoe kan je het noemen. Maar het is meer een soort van krant, maar dan online. Politico. Ja, die heeft heel veel kritiek altijd gehad op Bill Gates voor de pandemic. Van dat hij veel te grote invloed had op het World Health Organization. En dat heeft hij natuurlijk ook. En het is de grote kritiek dat alles wat hij belangrijk vindt gebeurt. En dan zit hij ook nog met zijn vingers. En ook met zijn foundations. In al die vaccinebedrijven. Dus je kan moet je vragen overstellen. Dit is heel erg belangrijk om als journalist zeker vragen te stellen. Als burger vragen te stellen. En dan zegt hij dus nu, eind 2021 zijn we eruit. En eind 2022 de hele wereld. Maar dan heeft hij dus ook nu laatst weer een column geschreven. Dat COVID-19 is awful. Want als je denkt dat climate change weg is. Volgens Bill komt het weer helemaal terug. COVID-19 is awful. Climate change could be worse. Dus hij zit ook al iedereen weer voor te bereiden. Dat straks gaan we weer in die angst. Worden we gedouwd. Na eerst dit virus te hebben overleefd. Dit geweldige dodelijke virus. Hij zegt, as awful as this pandemic is, climate change could be worse. COVID-19. Horrible.
A global crisis has shocked the world. It is causing a tragic number of deaths, making people afraid to leave home. Deze man, hoe die zich gedraagt. En je moet je afvragen waarom. En wat zijn zijn beweegredenen? Dat is een goed startpunt over Bill Gates. En er is genoeg te zien online om precies een duidelijk beeld te scheppen, te geven. Wat een verschrikkelijke vent het is. Dus we zitten nog vast volgens Bill tot eind volgend jaar. Tot 2022. Bereid je erop voor. Ik bedoel, als wij niet met z'n allen massaal gaan zeggen, wereldwijd, van genoeg is genoeg. Dit kan zo niet verder. Dan laten we ons meeslepen in de verhaallijnen van deze figuren. En die vertellen ons hoe we de cijfers moeten interpreteren. Die vertellen ons hoe de situatie is in de wereld en waar het allemaal naartoe gaat. En al de anticipatoire angst die zij creëren iedere dag. Angst voor dingen die, zoals we nu gezien hebben, nooit gekomen zijn. Maar ze blijven het creëren en ze blijven ons in angst houden. En om een of andere rare reden worden hij en zijn vriendjes alleen maar rijker. En een van de dingen die ik gisteren besprak op die hele lijst van waar dit allemaal toe leidt en waar in mijn optiek Bill en zijn vriendjes naartoe willen gaan, dat is ruïneer de middenklasse. Ruïneer kleine bedrijven. Ruïneer kleine zaakjes. Want het moet allemaal gaan, zeg maar, op het grote niveau van die mensen die 100 miljard hebben. Hè? En die minder dan 1%. Die willen die grote bedrijven. Kijk naar Amazon hoe groot dat geworden is. En dat hebben ze natuurlijk al. Dat traject was al aan de gang. Dat zeg maar de winkelstraat helemaal leeggeroofd is. Alles is naar Amazon gegaan. En nu, dit is natuurlijk een enorme trap vooruit. En een trap in de reet van mensen die het al zo moeilijk hadden. En er is nu een onderzoek naar buiten gekomen dat het online besteden. Er wordt nu gezegd van ja, we zitten nu eigenlijk 5 tot 10 jaar voor op onze, wat we verwachten met dat hoe mensen online spendeerden en hoe online geld uitgaven. Er is een onderzoek geweest. En nu hebben ze gezegd, ja, we zijn nu eigenlijk door de coronacrisis 5 tot 10 jaar vooruit gegaan in de prognose. Met andere woorden, de winkelstraat is 5 tot 10 jaar achteruit gegaan hierdoor. En waarom is het toch, hoe is het toch mogelijk dat al die grote bedrijven beschermd worden? Bij de Albert Heijn hoor je nooit over een inval of zo. Van je hebt je niet aan de coronaregels gehouden. Terwijl, zullen we eens een paar filmpjes maken? Die belachelijke corona. Voor mij hoeft het ook niet. Hè? Je begrijpt wat ik bedoel. Je begrijpt mijn punt waar ik naartoe ga. De Albert Heijn met al die juristen, het grote bedrijf. Hè? Ach, weet ik wat allemaal, wat er allemaal achter zit allemaal. Die pakken ze niet aan. Bij wie ze wel aanpakken zijn natuurlijk de kleine ondernemers. Zoals die fantastische vent, die supermarkt in Noord-Deurningen. En die is natuurlijk gisterochtend toch na veel verzet is die gesloten. En Raymond Berning, wat een fantastische vent, bedankte in tranen, met tranen in zijn ogen, de vele tukkers die bijeen waren gekomen om tegen de sluiting te protesteren. Hij moet gewoon dicht, want hij heeft zich niet aan de regels gehouden. Gewoon een kleine ondernemer wordt gewoon weggepest. Wordt gewoon weggepest. En dan zie je dus dat de bevolking heel erg achter hem staat. Want er stonden heel veel mensen die steunden hem natuurlijk. En dat is hopelijk ook de redding. Als we met z'n allen gaan steunen dit soort bedrijven en weggaan. En doorprikken wat hier aan de hand is. Maar god, zou het ook niet eens leuk zijn als de politiek eens opkomt voor dit soort mensen. De Noord-Deurning, zeg maar de burgemeesters. Wat levensgevaarlijke gasten zijn, kan ik je melden. Heel veel, en daar gaan we achterkomen. Want ze krijgen steeds meer macht. En wat hebben we geleerd? Hebben we het de afgelopen dagen over gehad? Politici, eerst nemen ze geen verantwoordelijkheid. Maar als er dan een nieuwe situatie gecreëerd is, waar de macht te pakken staat, dan zijn ze er. En ze grijpen het ook. Uitstel van verplichte quarantaine valt slecht bij veiligheidsregio's. Dat is natuurlijk die verschrikkelijke Hubert Bruls. Bruls is het. Ik zeg altijd Bruis. Maar Hubert Bruls. Voorzitter van de 25 veiligheidsregio's. Deze man is het voorbeeld. Hè? Oh, wat grijpt hij deze macht graag. Hè? Dus nou is natuurlijk die belachelijke verplichte quarantaine. Die is nu uitgesteld. Hè? Of Hugo de Jong is teruggekropen. Maar hij vindt het dus verschrikkelijk. De quarantaineplicht is nu al wel mogelijk. Via de wet publieke gezondheid. Hè? Het is dus al mogelijk. Hè? Maar die procedure via het Openbaar Ministerie en de rechter is heel traag. Zegt Bruls. Want Bruls wil gewoon zelf beslissen. Jij gaat nu in quarantaine. 2 weken. We hebben een tip gehad van de buurman. Hij is even naar buiten geweest. Pak hem op, gooi hem in de bak. Je denkt dat ik... Mensen zitten hier te lachen, hier achter de camera. Maar dit is precies waar we in zitten, hè, met deze gasten. En hier gaat het naartoe ook. Als we niet met z'n allen zeggen, genoeg is genoeg.
Bovendien biedt... hier, de rechter is heel traag. De ministerie... Bovendien biedt niet de mogelijkheid om mensen die vanuit risicogebieden in het buitenland Nederland binnenkomen, de quarantaineplicht op te leggen. We zouden heel blij zijn als dat voor burgemeesters via een wetswijziging wel mogelijk wordt. Het aantal besmettingen neemt toe, mensen worden lakser. We moeten gewoon iets kunnen doen om in te grijpen. Deze man... Vergeet het allemaal nooit, hè, wat politici zeggen, wat dit soort mensen op dit moment allemaal aandoen. Vergeet en vergeef het ze nooit. Ze willen die macht. En toch zijn er dan winkeliers en zo die blijven strijden, zoals die fantastische gast in Twente. En laten we hopen dat die zo snel mogelijk weer open gaat. En dat de hele bevolking, de hele community daar, dat die gesteund wordt en dat die op de been blijft. Want het is een enorme aanval. Ze willen van al die winkeltjes af, want het moet naar het grote geld allemaal. En dan ben je weer gecontroleerd, hè? Zoals Christen zei, zit je thuis alleen maar online te bestellen en alleen maar bij dezelfde partijen. That's it. En er is geen vrijheid meer. Ondernemen is altijd vrijheid geweest. Hè? Ook voor zo'n gast met zijn eigen supermarkt en zo. Dat was altijd vrijheid. En dat werd vroeger beschermd. Of je dacht dat het beschermd wordt. Maar nee, nu niet. Hè? Alle policies zijn er alleen maar op gemaakt om je kapot te maken. En oh, wat staat daar een rijtje aan burgemeesters en boa's. En die helpen je nog even de afgrond in met een duwtje. En maar toch zijn er nog fantastische... Hier, beste Jensen, kijk zo al je filmpjes vanaf eind maart. Ik ben op je kanaal gekomen door de hele corona-sprookjes nachtmerrie. Ik dacht dat ik er alleen voor stond met mijn ideeën. Maar toen ik jou zag verhalen, hoorde ik verhalen. Toen wist ik dat ik niet gek was en dat ik geen spoken zag. Deze Dennis heeft een eigen bedrijf. En moet je kijken, ik zal je anoniem behandelen, natuurlijk. En hij heeft zijn eigen protocol opgesteld en dat bij de deur op het raam geplakt. Daar komt hij. Dit zegt hij, hè. Protocol veranderd wikkelen. Mondkapjes verboden. Geen anderhalve meter afstand houden. Wij maken niet speciaal voor u schoon. Graag wel even bellen voor je komt. We liggen misschien op het strand. We meten niet uw temperatuur. Doe dat liever thuis. Betalen alleen contant. We hebben geen winkelwagen of winkelmand. Ben je verkouden? Snuit buiten even je neus. Is dit geweldig of niet? Dit is toch dat wat nodig is. Maar dit is ook die creativiteit. Het doorprikken van het geheel en van de nonsens. En wat er ook allemaal niet aan klopt. Zo weinig bescherming vanuit de overheid. Het is niet te geloven. Maar dat is natuurlijk het plan. Ruïneer de economie met als doel de middenklasse te vernietigen. En zo de controle op je te krijgen. En de meeste politici die lopen gewoon echt... Gewoon zelf mee, allemaal die doodlopende weg in. Ze hebben het niet eens door. Sommigen wel, heel veel niet hoor. Geloof me. Dommigheid onder politici is meestal als je vraagt van waarom gebeurt dit? Waarom zeggen mensen dit? Ik heb er genoeg ontmoet, ik heb er genoeg gesproken. Dommigheid, 9 van de 10 keer zit je gewoon goed. Een van de mooie dingen wel natuurlijk aan is van wat ik goed vind wat Donald Trump in Amerika nu aan het doen is. Die heeft een nieuwe adviseur en dat is Dr. Scott Atlas. Die heeft hij gewoon tussen die gasten, tussen zijn team gezet. En nu komt hij eindelijk, en ik heb eergisteravond laat nog een persconferentie van Trump gezien. En hij komt eindelijk, gooit hij naar buiten al die cijfers. En dat is Dr. Scott Atlas. Die praat net zoals wij hier praten. Die praat net zo. En die wordt nu overal geïnterviewd. Die wordt neergezet. En Dr. Fauci, zoals ik hem altijd noem. Dr. Fauci. Die verschrikkelijke Italiaanse lilliputter. Die corrupte. Die handlanger van Bill Gates. Die wordt steeds meer op de achtergrond geschoven. En Trump komt nu echt eindelijk met de cijfers. En in iedere persconferentie roept hij het. Dat we nu weten hoe het is. En het sterftecijfer. En ook onder mensen onder de 70. Hij hamert constant op dat de gemiddelde leeftijd van de overleden coronapatiënten is 78 in Amerika. Hij blijft erop hameren. Dus die informatie gaat hij nu, dat merk je zo naar de verkiezingen toe, steeds meer naar buiten brengen. En eindelijk heeft hij mensen ertussen gezet die ons verhaal, weet je wel, die echte feiten komen. En die worden nog wel afgemaakt door CNN en zo. Van Trump heeft iemand aangenomen die ook zijn eigen unscientific ideeën erop nahoudt. Maar dat is helemaal niet waar. Want dit is een dokter en die is van Stanford University. Dr. Atlas, hou hem in de gaten. Het is eindelijk een beetje aan het draaien. En dus als je een politicus zoekt die tenminste met die cijfers en de beuk er toch op zijn manier ingooit, dan zie ik nog steeds alleen nog maar Trump.
Beste Robert, vandaag heb ik een brief ontvangen van mijn school met betrekking tot de coronamaatregelen. Weer een stapje dichter naar een dictatuur. Zo zie ik het. Zelfs onze vrijheid als leerling wordt geschonden op bepaalde manieren. Volkomen draconisch. Heb ik hier van Isabella. En dat is haar college hier. Nou, je ziet het hoor. Tussen personeel en leerling wordt 1,5 meter afstand gehouden. We wassen onze handen meerdere keren per dag. In ieder geval bij binnenkomst. Voor en na de pauze. Toiletbezoek. Inmiddels zijn onze toiletten uitgevoerd met kranen en sensortechnologie. We schudden geen handen. We hoesten en niezen in onze elleboog. We zitten niet aan ons gezicht. De schoonmaak wordt geïntensiveerd. Prullenbakken worden daar. Nee. Het gaat maar door zijn hele ding. Bij het vak muziek. Dit is ook zo. Jongens, wat een wereld leven we in, hè? Ik vergeet het iedere keer te zeggen, maar hetzelfde met sportwedstrijden. Overigens, het is heel warm in de studio. Ik zweet even. Het is vrijdag. Bij het vak muziek mag niet meer worden gezongen. Weet je, dit is toch... Weet je, dit is... Als het niet zo enorm treurig zou zijn, dan zou het toch lachwekkend zijn. Niet meer zingen. Niet meer zingen. En je weet wat daar de onderliggende van is. Is dat je niet meer naar de kerk mag. Je niet meer zingen daar. Godsdienst willen ze echt vanaf. Heel irritant. Dat kan niet in een computersysteem geprogrammeerd worden namelijk. In een chip. Dit is ook wel de tegengas. Ik heb er natuurlijk ook om gevraagd vanuit de wetenschap en doktoren. Maar ik weet dat er heel veel doktoren zijn die echt ook dit allemaal prediken, zien en precies weten wat hier aan de hand is. En ik heb een mail gekregen. Beste Robert, de volgende brief is door honderden artsen, waaronder mijzelf, ondertekend. En deze week naar alle Kamerleden gestuurd in aanloop van de behandeling van de coronawet op 20 augustus. NRC en FD weigeren deze brief te behandelen. De tijd dringt. Het moet maar duidelijk worden dat ook medische professionals het niet eens zijn met de maatregelen. We proberen onze boodschap zoveel mogelijk in de openbaarheid te krijgen. Vandaar ook deze mail naar jou, Cindy. Prachtige brief van de artsen, allemaal ondertekend. Prachtig verhaal. Die... Echt het gezond verstand. En ze zijn er met honderden, misschien wel duizenden. En zo langzamerhand durven mensen gelukkig ook gewoon ervoor op te komen. Want we weten hoeveel er op het spel staat. En ik applaudisseer deze mensen. Ik ben zo trots op deze mensen. Dit is geweldig. Ik plaats deze brief op jensen.nl. Dan kan je hem allemaal zien. En dan kan je hem allemaal delen. Deze brandbrief. Brandbrief geestelijke gezondheidszorg. Heel erg goed. Dankjewel Cindy en collega's, laten we nog eens even wat meer kijkersvragen behandelen. Want ik heb zoveel, de mailbox stroomt weer vol sinds we weer zijn begonnen. Robert@jensen.nl, dank jullie wel. Ook dank voor jullie steunen. Zonder jullie kan ik het echt niet doen. De mooie vrijheidsshirts worden weer verkocht sinds deze week. We hebben de hoodie, longsleeve, we hebben een sweater, we hebben een v-neck, we hebben een ronde hals, t-shirt. We hebben ook nog de klimaatoptimisten range. Hè? Die hebben ook nog steeds erin zitten. Voor de fans hebben we ook Ohans shirts. En zelfs een Jens Baba shirt hebben we ook nog. Het is allemaal te vinden bij Jens. Als je op andere manieren kan steunen, maandelijkse bijdrage kan doen, allemaal goed, dan blijven we in de lucht en dan gaan we nog een hoop te doen. De Amerikaanse verkiezingen komen eraan, ik zweer het je. Alleen hier ga je het echte geluid horen over de Amerikaanse verkiezingen, die natuurlijk zo belangrijk zijn. Ik hou me hard vast wat er ook nog gaat gebeuren voor die 3 november. Maar het is heel dicht in de buurt, het is minder dan 90 dagen, 80 dagen of zo. En dan is het weer, hoe is het maar 4 jaar voorbij gevlogen. Hoi Robert, ga alsjeblieft door met je missie. De volgende andere gelukkig met podcast. Ja, hartstikke leuk is dat. Dat is goed. Hè? Hoe meer, hoe beter. Hoe meer, hoe beter. Fantastisch. Het mooiste aan deze wereld. Kijk, die oude vervelende mainstream media. Met die verschrikkelijke figuren die dat runnen. En die daar nog steeds werken. Er is altijd een soort van schaarste gecreëerd. Er mochten maar een paar mensen mochten maar op de buis. Dat is mooi. Ja, hieraan. Dat is er niet. Je kan gewoon dingen beginnen. En je ziet iedereen kijkt naar elkaar. En doet elkaar. En dat is alleen maar goed. Geen haat en nijd, geen concurrentie, geen concurrentiestrijd. Het is alleen maar goed. Hoe meer mensen, hoe beter. Dus gelukkig heel veel andere mensen met podcast. Misschien komt het goed. Hier in mijn cafeetje doe ik ook mijn best, maar niet iedereen doet de oogkleppen af, helaas. Groeten en proost, Antoinette. Er staat hier kun je je slokdarm ontsmetten. Prachtig vrijheidsshirt. Antoinette, dank je wel. Trots op jou. Heineken versus COVID-19. Dit is van Luc. Je zal je wel afvragen wat deze met elkaar gemeen hebben. Wel, buiten dat ze beide een biernaam hebben, is er nog een groot gelijkenis. In mijn tienerjaren, toen ik regelmatig reisde, vroeg ik mij altijd af hoe het mogelijk was dat een van de minst goede Nederlandse bieren wereldwijd het meest gedronken wordt. Helemaal mee eens, Luc. Ik ben gelukkig niet afhankelijk van die adverteerders allemaal. Dus ik kan het zeggen over Heineken. Helemaal mee eens. Ik vind Heineken echt gewoon niet te drinken. En hoe kan het dat het zo groot is wereldwijd? Het is ongelooflijk. Toen ik wat ouder werd en beter doorkreeg hoe de wereld aan elkaar zit, kreeg ik al gauw door dat dit enkel te maken heeft met de marketing en niet met het product zelf.
En dat is met coronavirus niet anders. Hoe is het mogelijk dat een van de minst gevaarlijke virussen wereldwijd het meest gevreesd wordt? Heeft enkel te maken met marketing. Wie heeft er eigenlijk baat bij marketing en reclame? Degene die er heel veel aan verdienen en er zelf beter van worden. Goed, Luc. Natuurlijk, Luc, jij zegt ook, het is besmettelijk. Een virus moet je altijd voor uitkijken. Hebben we hier ook altijd vanaf dag 1 gezegd. We hebben nooit gezegd dat coronavirus niet bestaat. Dat kan ook niet. Want het is al sinds de jaren 70 is het ontwikkeld en ontdekt. Maar hoe dit neergezet is, is inderdaad goed te vergelijken met een misleidende marketingcampagne, maar die wel lukt. Ja, weet je wel, dit is het lekkerste biertje van Nederland. Nou. Lieve Robert, mijn twee zoontjes en ik zijn net terug van een heerlijke vakantie in Kroatië. Toen we net een paar dagen waren, kwam het nieuws dat het reisadvies voor Kroatië van geel naar oranje was gegaan. Wij gaan onze dresscoaten. Oranje foto, prachtig klimaat. De kids met klimaatoptimist shirt. Heel erg mooi. Heel vreemd gezien de situatie in Kroatië, zeker ten opzichte van Nederland. Kroatië, 4 miljoen inwoners, 5300 besmettingen, 150 doden. Kroatië is dus super veilig. Ongelooflijk, hè? Het is ongelooflijk gezond verstand, jongens. Het is helemaal uit het raam gegooid. Maar ja, goed, dat is natuurlijk wederom. Ja, noem het marketing, noem het campagne. De World Health Organization zegt van Bill Gates, die zegt van ja, nu is besmetting het belangrijkste. En dan gaan mensen op besmettingen. Gezond verstand. Dus een andere verhaallijn is er geschreven, jongens. De Italianen krijgen €500 vakantiegeld van de regering om vakantie te kunnen vieren in eigen land. De Nederlander krijgt niks. De ZZP'er gaat failliet. KLM krijgt hulp om bonussen te betalen en 5000 personeelsleden te ontslaan. En ondertussen gaat de Nederlander netto het meest blijven betalen aan de Europese Unie. Het EU-noodfonds gaan alle subsidies richting Polen. Krijgen de voedselbanken geen hulp. Gaat Jette, ondanks zijn egocentrische opmerking qua vliegtaks, weer lekker op vakantie nu Rutte overstag komt qua noodfonds. Hij is weer welkom in het zuiden van Europa. Hebben landen buiten de EU financiële hulp gekregen. Ja, Vlada, ik kan het niet anders zeggen. Het is ongelooflijk hoeveel er niet klopt aan dit hele verhaal. Het is niet te geloven. Hey Robert, je had het laatst over dat je het niet zou verbazen als ze ineens angst gaan inprenten over buitenaards leven. Toen ik die aflevering keek, was ik het helemaal met je eens. Ik had het enkele maanden geleden ook al eens bedacht. Het zou zomaar waar kunnen zijn dat je gelijk gaat krijgen. Het viel mij op dat er op YouTube allemaal filmpjes voorbij komen van mensen die fel roze licht zien, 's nachts en blauw licht. Maar eergisteren kwam dit artikel uit. Niet door de mensgemaakte UFO-team van Pentagon gaat onverklaarbare waarnemingen naar buiten brengen. En wat een mooie timing, hè? De angst van mensen die moeten gewoon weer gevoed worden. Goed is Saskia. Ja, het klinkt heel absurd, weet je. Ik heb dat ooit een keer geroepen. Omdat mijn punt was namelijk van dingen hoeven niet echt anno 2020 meer waar te zijn. Als de media het maar constant blijft uitstralen. En als mensen opgesloten zijn en alleen maar afhankelijk zijn van dingen op hun telefoon te zien. En weet ik wat. Zo kan je mensen bang krijgen. Dat heeft deze crisis geleerd. Iedereen is afgegaan op die eerste house die echt gecoördineerd, waar angst bewapend is en is afgeschoten op de bevolking. Daar is iedereen in meegegaan. Of heel veel mensen zijn erin meegegaan. En nu, later, gaan mensen zien van, het zat toch iets anders in elkaar. En toen heb ik gezegd, ja, het hoeft allemaal niet eens waar te zijn. Wat als we bij de volgende, dat daar een heel verhaal, dat we eens allemaal filmpjes zien van rare dingen die gebeuren op deze planeet. En er is iets heel gevaarlijks. En dan mensen, alle autoriteiten komen weer. Je moet binnen zitten. Het is levensgevaarlijk op straat. Zitten op straat, binnen. Mogen echt niet naar buiten. Militairen staan op straat. Weet je wel, je mag er niet uit. En wij zitten op tv en zien we allemaal dingen gebeuren in Sydney, Australië. Allemaal dingen die we niet kunnen verklaren. Mensen zitten in doodsangst thuis. Wie weet. Even kijken. Hoi Robert. Stel je kijkers eens even kijken hoor. Hoi Robert. Ik zag dat je genoemd werd in een interview met Piet Hoekstra. Ja, klopt. Piet Hoekstra, ambassadeur van Amerika. En het staat in allemaal regionale kranten, maar het stond ook in het AD. Het is ongelooflijk. Het was echt zo'n heel stuk werd eraan gewijd met de vraag van ja, meneer ambassadeur Hoekstra. Er was heel veel controverse over dat u Robert Jensen had uitgenodigd. En bent u daar. Heeft u er spijt van of zo? Nee, Piet had zoiets gezegd. Nee, totaal niet. We praten met heel veel verschillende mensen en vinden het interessant. En Jensen heeft een grote aanhang. Hè? Dat is ook belangrijk. En we willen ook gewoon alle verhalen horen. Zolang het maar niet Amerika's gaat. En ja, dat weet. Ambassadeur Hoekstra, ik ben heel erg pro-Amerika. Of in ieder geval het Amerika wat beschermd dient te worden. En wat enorm onder vuur ligt. En wat ook nu op omvallen staat. En daarom is die verkiezing zo enorm belangrijk op 3 november. En dat is het in ons belang van ons allemaal dat het daar goed uitpakt.
Ja, dit vind ik dan ook wel echt een heel goede. Ik werk als klantenservice medewerker op de landelijke coronatest afsprakenlijn. Sinds ongeveer een paar weken moeten we mensen, voor we ze de uitslag geven, 3 vragen stellen. Veel mensen worden dan bang of doodzenuwachtig. Ze denken dat dan corona te hebben of dat er iets anders aan de hand is. En het is ongelooflijk. Dus je wordt alleen maar gebeld. We bellen alleen mensen als ze negatief getest zijn. De eerste vraag die je moet stellen is of de GGD contact met ze heeft opgenomen. Zo ja, dan moeten we ze vragen voor wat. Het kan namelijk zijn dat we een quarantaine van 14 dagen is afgesproken. De tweede vraag is of ze de afgelopen 14 dagen in het buitenland zijn geweest. Zo ja, dan moeten we vragen of het op dat moment een oranje of rood reisgebied was. De derde vraag is of iemand bij hun thuis verkouden is. Wordt op de derde vraag ja geantwoord, dan moeten we doorvragen. Heeft een van de anderen ook koorts en of is degene benauwd kortademig? Heeft een van deze personen zich laten testen op Kiona en hebben ze de uitslag? Zo ja, wat is de uitslag? Veel collega's en patiënten hebben al geklaagd over de volgorde. Ik en zij vinden dat we direct de uitslag moeten geven en dat we daarna pas die 3 vragen stellen. De supervisors willen dat we ons toch aan het script houden. Ze draaien eromheen en ze zeggen dat ze er niks aan kunnen doen. Er zijn veel scripts en we moeten ons er zoveel mogelijk aan houden. Mijn supervisor zei een tijd geleden al in de groepsapp tegen iedereen dat het anders gevolgen voor je functioneren heeft. Nee, natuurlijk, je moet je eraan houden. Dat vind ik naar ons en patiënten bangmakerij. Ook heb ik medelijden met mensen die dagen of weken niet buiten zijn geweest. Die door bijvoorbeeld de quarantaineregel 14 dagen van de GGD. Deze 14 dagen vind ik belachelijk en onmenselijk. Ik ben jong en kerngezond, maar zelfs ik moet elke dag minimaal ongeveer 1 uur naar buiten. Kan je nagaan hoe het voor bijvoorbeeld ouder of zwangere vrouwen is? Ja, het is Brian ongelooflijk. Maar dus de boodschap is van, hey, gefeliciteerd, jullie zijn negatief. Maar je wordt aan het lijntje gehouden met 3 vragen waarvan mensen echt in angst zitten. En op het eind is het dan van, nee, maar de test is negatief. En je mag het niet omdraaien. Waarom is dit? Dit is gewoon een psychologische oorlogsvoering, dames en heren. Er is geen andere uitleg voor. Dit wordt bewust gedaan. Niks is toeval van wat hier gebeurt. Nou, tot slot nog even dit. Yo Jens, ik wil graag. Het is een lang verhaal, dus ik ga er even doorheen skippen. Het is 4 A4'tjes. En ik weet je, ik krijg heel veel van dit soort hele persoonlijke verhalen. En ik vind het echt heel erg indrukwekkend. Het is soms natuurlijk wel lang. Maar dit is een mooi verhaal. Ik wil graag mijn verhaal aan jou willen doen. Want binnen 4 weken is mijn leven drastisch veranderd. Ik ben een jonge gast, 23. Hele leven heb ik alle regeltjes van alle mensen om mij heen moeten volgen. Hieruit volgde dat ik een probleemjongere was. Want zo word je genoemd als je op jonge leeftijd je eigen mening hebt. En ik heb mijn hele leven dus regeltjes gevolgd. En ik werd een soort van zombie. Veel hulp gevraagd in mijn leven. En bij veel mensen langs geweest, maar niks helpte. Maar door de corona zijn sommige mensen wakker geschud, inclusief mezelf, sinds 4 weken. Toen ik wakker werd geschud, was het voor mij het eerste moment van herboren worden, want ineens wist ik dat we altijd onderdrukt zijn. Ik begon mezelf heel veel vragen te stellen, wat nu en hoe nu verder? Maar ik wist het antwoord erop niet en ik kon dit ook niet bedenken. In die tijd ben ik veel met mensen gaan praten en hun visie proberen te begrijpen, want ik vond dat ik er meer van af moest weten. Ik was toen tot de conclusie gekomen dat ik niet veel kon doen en dat we moesten wachten tot de community groeit en er vanzelf een eind aan maakt. Nog altijd depressief, maar toch een stuk wakkerder dan voorheen, zette ik door. Ik wou meer weten, want ik voelde dat ik er nog meer was. En dat ik van kinds af aan dat ik dit gevoeld heb. Ik wist alleen niet wat. Totdat ik met een oud collega begon te praten. Zij begon mij te vertellen over energie. En precies hoe jij in Jensen Show 192 vanaf 28 minuut 10 zegt, ze werd ontwaakt. Het ging over mijn moeder die overleden is. Maar goed, dat heb ik genoeg over gehad. Dat maakte ik mee. Alles en letterlijk alles in mijn leven had ineens betekenis, mening en een doel. Mijn depressie was van het een op het andere moment weg. Door naar mezelf te kijken en mezelf te accepteren dat ik als mens emoties heb, kon ik ze ineens accepteren en waren er ineens geen emoties meer. Emoties zijn ineens illusies die je zelf aanpraat. Energie is degene waar je op moet focussen. Als je negatieve emotie voelt, zoals depressie, en je blijft daar maar over piekeren, gaat jouw energie in jouw lichaam ook negatief worden en ga je alleen maar negatief denken. Maar als je positief blijft denken, wordt je energie ook ineens positief en mensen in de wereld verlangen naar positieve energie. Dus dit is een hele lange brief, maar ik denk dat dit ook een soort van ontlading van iemand is die eigenlijk door de depressie die er altijd al in zat, maar ook nog eens door die hele nare sfeer rondom corona, eigenlijk een punt bereikt heeft dat er een doorbraak kwam. En dit zijn altijd van die dingen dat als je denkt van ja, erger dan dit kan niet, dan
gebeurt er meestal wat, dat je het juist wel gaat zien. En misschien ga je jezelf wel heel veel meer zien. En daarom ook om bijvoorbeeld alle dingen waar we het hier over hebben, zijn hele vervelende dingen. En de situatie waar we in zitten is heel naar. Maar wees niet bang. Heeft geen angst. Tuurlijk is het vervelend. Dat kan je niet ontkennen. Maar er kunnen ook hele andere dingen uit ontstaan. En zoals bij sommige mensen die zo lang struggelen met depressie. En dan komt er zoiets als dit. Wat natuurlijk mensen ook zeg maar over de edge kan krijgen. Gebeurt het tegenovergestelde. En dat is het mysterie van het leven. Maar ook het mooie van het leven. En het vertrouwen wat je moet hebben dat het wel goed komt. Gaat het vanzelf? Nee. En kunnen we de hele dag lopen, rondlopen van het komt wel goed allemaal? Nee. Maar je moet wel een diep vertrouwen hebben. Heel mooi. Heel mooi. Dus succes. Dankjewel. Ik krijg meer van dat soort mails. En dat, ja, vind ik prachtig. Vind ik mooi. Jongens, een van de belangrijke dingen in deze tijd is carpe diem. Leef bij de dag. Geniet van je weekend. Geniet van dingen. Maandag zijn we er weer. Vrijheid. Wees geen slaaf van andermans agenda. En breek los uit de maalstroom der meeloperij. Trek samen met Jens Mabbat in strijden voor een eerlijk geluid. Ga naar jensen.nl en steun het echte geluid. Links uit deze show en het laatste nieuws. Ga naar jensen.nl.